Zo'n 2000 zoon is er al 3/4 van de kwelder opslok door de zee. Er moet actie ondernomen worden, anders verdwijnt het breedplak van de op één na grootste kolonie sternsden van Europa. Oftewel, een belangrijk breedplak van de visdief. Dit gebied hier is eigenlijk uniek in het hele Waddengebied. Zo'n kwelder, Boetendieks, waar zoveel vogels op zitten, dat komt, zover ik weet, in oordelen van het Waddengebied zo zeer net voor. Het jonge spul zouden we eventueel ook kunnen waarnemen. Van een week had tal van partijen een plan ondertekenen om vat te komen dat de kwelder verdwijnt. In augustus starten ze met een experiment dat redding bieden mat. Het zijn 3 maatregelen. Eén is de Kleinschelpenbank vlak voor de kwelder. Daarnaast een levend schelpdierenbank te maken bij de Stortstenendam. En daarnaast de Rijshoutendammen. En de bedoeling is dat er daar toch natuurlijke groei komt van die kwelder? Ja, dat is de eerste insteek. Dat de kwelder weer kan aangroeien. En dat er nog steeds een mooie broedplaats komt voor de mooie grote sterns. Of deze onpak werkt, dat is nog maar de vraag. Maar hoe hier denkt binnen de partijen het wel eens, neerdwan is ook in optie. Alle jaren verdwijnt er tussen de 4 en de 8 bunder onkwelder. Natuurlijke wijze is afslagen en bloed en niks zoeken, dus er moet er wat gebeuren. Het blijft experimenteel en we moeten zien wat het gaat worden.